أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Het is een grote gunst van Allah de Almachtige aan u, de Ahmadiyya Jamaat en de Ahmadis die naar dit land zijn gekomen, dat Hij u in staat heeft gesteld naar dit ontwikkelde land te komen. Vooral in de afgelopen jaren zijn Ahmadis naar hier gemigreerd van Pakistan. En ze komen nog steeds. Degenen die uit Pakistan zijn gemigreerd, komen omdat de omstandigheden voor Ahmadis daar steeds slechter worden. En het daardoor moeilijk voor hen is geworden om daar te leven. Daarom moeten de Ahmadis hier dankbaar zijn voor deze regeringen, die vele Ahmadis die vervolgd werden, hebben toegestaan hier te komen. Echter, de grootste gunst die Allah de Almachtige ons Ahmadis heeft geschonken, is dat Hij ons de mogelijkheid heeft gegeven om de imam van het tijdperk en de ware toegewijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te accepteren. We kunnen Allah de Almachtige hiervoor niet genoeg bedanken. En onze dankbaarheid aan Allah de Almachtige uiten is door ons te houden aan zijn geboden, de rechten van zijn aanbidding te vervullen. En ook de rechten van zijn schepping. Dit is echter alleen mogelijk wanneer wij de verschillende rechten van onze bijat met de beloofde Messias salam vervullen. Dit komt omdat in deze tijd de beloofde Messias salam de gids is, die volgens de profetie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ons moet leiden over de ware leer van de islam. Daarom moet elke Ahmadi zich bewust zijn van het feit dat nu de enige manier om de ware leer van de islam te verwerven via de beloofde Messias salam is. De reden hiervoor is dat de beloofde Messias salam precies dat individu is dat in dit tijdperk werd begiftigd met het begrip en de inzichten van de heilige Koran. En dat hem de ware kennis van de islam werd gegeven door Allah de Almachtige. De beloofde Messias salam is juist dat individu dat een ware toegewijde is van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En die zijn gemeenschap moreel wil opleiden in overeenstemming met de leringen en tradities van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Dus
om ware moslims te worden, moeten we ons nu wenden tot de beloofde Messias alayhi salatu wassalam en ons leven leiden in overeenstemming met het pad dat hij heeft voorgeschreven. We moeten ons geloof versterken en absolute overtuiging hebben in de komst van de beloofde Messias alayhi salam en hem beschouwen als de hakam en adl. We moeten vasthouden aan het geloof dat iemand nu alleen in staat is het pad van de ware leer van de islam te betreden, door het pad te volgen dat door de beloofde Messias alayhi salam is voorgeschreven. Daarom zegt de beloofde Messias alayhi salam tegen degenen die de inwijding aan de beloofde Messias alayhi salam hebben toegezegd, hoe zij hun absolute geloof en overtuiging in hem kunnen handhaven. Iemand die verklaart gelovig te zijn, moet zijn geloof verheffen tot een staat van overtuiging en diep inzicht. Men moet niet alleen geloven, maar ook overtuiging en een diep inzicht ontwikkelen over waarom wij bij het doen. Men moet niet verstrikt raken in vermoedens. Je moet niet in je harten gissen waarom dit en dat is gebeurd. Zulke vragen moeten niet opkomen. De beloofde Messias alayhi salam zei, onthoud dat gissingen geen nut hebben. De Almachtige God zegt in de heilige Koran zelf, Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Zeker, vermoedens helpen niets tegen de waarheid. Alleen zekerheid kan iemand tot succes brengen. Niets kan worden bereikt zonder absolute zekerheid. Als een persoon begint te gissen over elke zaak, zal hij misschien zelfs geen moment in de wereld kunnen overleven. De beloofde Messias alayhi salam zei, hij zal niet in staat zijn om water te drinken, omdat hij zal vermoeden dat het besmet is met gif. Hij zal geen voedsel van de markt kunnen eten, omdat hij vermoedt dat het besmet is met een stof die zijn leven zal beëindigen. Hoe kan hij dan overleven? In zo'n geval wordt het moeilijk voor hem om te leven. Dit is een algemeen voorbeeld. En iemand kan hier ook zijn voordeel mee doen met betrekking tot spirituele zaken. De beloofde Messias alayhi salam zei, overdenk dit nu zelf en spreek een oordeel uit jullie harten. Als jullie, nadat jullie de inwijding aan mijn handen hebben toegezegd en mij als de beloofde Messias en de hakam en adl hebben aanvaard, in jullie harten enige grief hebben gevoeld over een beslissing of handeling van mij, dan moeten jullie je zorgen maken over jullie geloof. Een geloof dat gevuld is met zorgen en twijfels zal geen goede resultaten opleveren. Echter, als je werkelijk met je hart hebt getuigd dat de beloofde Messias inderdaad de hakam is, dan moet je je als het ware overgeven aan zijn geboden en handelingen en zijn beslissingen respecteren. Zodat je geacht wordt te behoren tot degenen die de zuivere leer van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam eren en respecteren. Het getuigenis van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is voldoende. En hij verzekert dat hij jullie imam zal zijn. Met andere woorden, de beloofde Messias, die zal verschijnen, zal jullie imam zijn uit jullie midden. Hij zal de hakam en adl zijn. Als jullie hierdoor niet tevreden zijn, wanneer zullen jullie dan tevreden worden? Dit pad kan zeker geen gezegend pad zijn als iemand aan de ene kant zijn geloof bevestigt, maar tegelijkertijd twijfels heeft in sommige kamers van zijn hart. Dat wil zeggen, als we naar buiten toe laten zien dat we geloven,
maar tegelijkertijd twijfels ontwikkelen over bepaalde zaken. De beloofde Messias ﷺ zegt: zij die mij hebben verworpen en zij die beschuldigingen tegen mij uiten, hebben mij in feite niet erkend. Maar degene die mij heeft aanvaard en vervolgens bezwaren opwerpt, is nog ongelukkiger, want hij is blind, hoewel hij ziet. Dit is dus de standaard van ons geloof. De beloofde Messias ﷺ gaf de blijde tijding dat na hem een systeem van khilafat zou worden ingesteld. Niet alleen de beloofde Messias ﷺ, maar ook de heilige profeet ﷺ informeerde dat samen met de komst van de Messias en de Mahdi, khilafat gevestigd zou blijven tot het einde der tijden. En khilafat Ahmadiyya is die instelling die de praktijk van de beloofde Messias ﷺ voortzet. Dit is de instelling die de geboden van de Hakam en Adl zal handhaven. In hun belofte zweert elke Ahmadi trouw en gehoorzaamheid aan khilafat. Vanuit dit perspectief is het dus de plicht van elke Ahmadi om hun eed van trouw en gehoorzaamheid aan de Khalifa te vervullen. Anders heeft hun belofte van trouw geen zin. Daarom moet elke Ahmadi er voortdurend naar streven om zijn geloof en overtuiging te vergroten. Vervolgens, terwijl hij de aandacht van zijn gemeenschap vestigt op het zorgvuldig reciteren van de heilige Koran, verklaart de beloofde Messias ﷺ: ik heb diegenen die met mij verbonden zijn voortdurend geadviseerd dat God Almachtig deze gemeenschap heeft opgericht om waarheden aan het licht te brengen. Want zonder dit zal iemands praktische leven verstoken zijn van enig geestelijk licht. De beloofde Messias ﷺ verklaart: ik wens dat de schoonheid van de islam door praktische waarheden voor de hele wereld wordt tentoongesteld. En het is voor dit doel dat ik van God de opdracht heb gekregen. Lees daarom de heilige Koran veel, maar niet als een louter verhaal. Beschouw het in plaats daarvan als een filosofie. Daarom moet iedereen zichzelf analyseren. Hebben we ons zodanig in wereldse inspanningen gestort dat we het doel van onze belofte van trouw zijn vergeten? De beloofde Messias ﷺ verklaart: God Almachtig heeft mij de opdracht gegeven om de kennis, het begrip en de geboden van de heilige Koran te onderwijzen en uit te voeren. Wie trouw aan mij heeft gezworen, moet deze betekenis begrijpen en nadenken over de kennis en het begrip van de heilige Koran. Zij moeten ernaar streven om de betekenissen en commentaren ervan te begrijpen. En dit kan niet gebeuren totdat we ernaar streven om de Rouhani Khazain van de beloofde Messias ﷺ te begrijpen en te lezen. Totdat we ernaar streven om de literatuur die hij ons heeft gegeven te begrijpen en te lezen. De beloofde Messias ﷺ verklaart: de heilige Koran is niet zomaar een verhaal of een fabeltje, maar een levenscode, een gedragscode die elke Ahmadi moslim moet toepassen. Als we ons doel vergeten nadat we naar deze landen zijn gekomen, en we opgaan in wereldse ondernemingen, en we er niet naar streven om de omgeving in onze huizen te vormen volgens de leer van de heilige Koran, dan zullen onze kinderen en nakomelingen ver verwijderd raken van het geloof. En in plaats van dankbaar te zijn, zouden we de zegeningen van Allah Almachtige ontkennen. Er is dus een grote behoefte om hierover na te denken. Iedere Ahmadi
oud of nieuw, hier geboren of gemigreerd, moet begrijpen dat ons voornaamste doel is om Allah de Almachtige nabij te komen, zijn aanbidding recht te doen en zijn boek te lezen en te begrijpen en er vervolgens naar te handelen. Alleen dan kunnen wij onze belofte van trouw vervullen. Degenen die hierheen zijn gemigreerd, zijn ontsnapt aan de wereldse tegenstand. Maar als zij niet handelen naar het geloof en de heilige Koran niet begrijpen, kunnen zij niet profiteren van de zegeningen van Allah de Almachtige. Evenzo moeten nieuw Ahmadis, of zij die al enige tijd Ahmadi zijn, onthouden dat iemands doel niet wordt bereikt door eenvoudigweg trouw te zweren. Iemands doel kan alleen worden vervuld wanneer we de islamitische leer aannemen. En dit zal niet gebeuren totdat we het boek van Allah de Almachtige lezen en begrijpen. De beloofde Messias salam verklaart: ik zeg jullie waarlijk dat dit een ceremonie is die Allah de Almachtige voor de deugdzamen heeft geschapen. Gezegend zijn zij die hiervan profiteren. Degenen onder jullie die zich met mij verbonden hebben, moeten absoluut nooit hoogmoedig worden en denken dat jullie bereikt hebben wat jullie wilden bereiken. Het is waar dat jullie meer deugdzaamheid hebben bereikt dan zij die mij ontkennen en God ontstemd hebben door hun zware tegenstand en beledigingen. Het is ook waar dat je voorzorgsmaatregelen hebt genomen om Gods toorn te vermijden door je positieve denken. Maar de waarheid is dat je dicht bij de bron bent gekomen die God nu heeft geschapen om het eeuwige leven te bereiken. Het water moet echter nog gedronken worden. Zoek daarom het vermogen om verzadigd te worden door de genade en welwillendheid van de Almachtige God, want zonder God kan er niets gedaan worden. Zonder de genade van God Almachtig kan niets worden bereikt, en daarom moet men altijd de genade van God zoeken. De beloofde Messias salam verklaart: zeker, ik weet dat wie van deze bron drinkt, niet te gronde zal gaan, want dit water schenkt leven, beschermt tegen verderf en beschermt tegen de aanvallen van Satan. Hoe kan iemand verzadigd worden door deze bron? U moet de twee rechten die u door de Almachtige God zijn toegekend, volledig vervullen. Eén ervan is van God en de andere van de schepping. Weet dat uw God één is en zonder partner, zoals u in de geloofbelijdenis verklaart. Ashhadu an la ilaha illallah. Ik getuig dat er geen God is dan Allah. Dit is zo'n mooie uitspraak, dat als het aan de Joden of christenen of andere polytheïsten en afgodenaanbidders werd onderwezen, en zij het werkelijk begrepen, zij zeker nooit de ondergang tegemoet zouden gaan. Het is omdat zij dit geloof niet hadden, dat zij met vernietiging en moeilijkheden werden geconfronteerd, en dat hun zielen werden getroffen en geruïneerd.
Let daarom op de manier waarop de beloofde Messias al-Islam ons heeft gerustgesteld en ons de garantie heeft gegeven dat als we profiteren van en drinken van het water uit de bron die we hebben ontdekt nadat we trouw hebben gezworen en hem hebben aanvaard, niet alleen in woorden, maar ook door onze daden, dit een garantie is dat we nooit met geestelijke ondergang te maken zullen krijgen. Dit is te danken aan het feit dat het de beloofde Messias al-Islam was, die kwam om de boodschap van de Heilige Koran en de geboden van Allah de Almachtige verder te verspreiden. De beloofde Messias al-Islam verklaart verder: bedenk daarom dat het beloven van trouw niet voldoende is, maar dat Allah de Almachtige daden verlangt. Hij die actie onderneemt, is nooit verstoken van de genade van Allah de Almachtige. Nog zal hij de ondergang tegemoet gaan. Men is in staat een dergelijke staat te ontwikkelen, wanneer de verkondiging van Ashhadu an la ilaha illallah zich manifesteert innerlijk en uiterlijk. Er is niemand anders die u meer geliefd is dan Allah de Almachtige, en niets dat u meer wenst dan zijn welbehagen. Jullie moeten de geboden van Allah de Almachtige absoluut gehoorzamen. Hieruit kan ieder van ons zichzelf beoordelen. Is Allah de Almachtige inderdaad geliefder voor ons dan al het andere en blijft het bereiken van zijn welbehagen ons ware doel? Zijn wij volledig gehoorzaam aan de geboden van Allah de Almachtige? Als we op het moment van het gebed niet onmiddellijk geneigd zijn om het gebed aan te bieden, en als we onze wereldse bezigheden niet achterlaten en onmiddellijk voor het gebed komen nadat Allah de Almachtige ons heeft opgeroepen, dan is er, hoewel we de kalima reciteren, een verborgen neiging tot shirk in ons hart. Onze wereldse zaken staan op gelijke voet met God de Almachtige. Een gelovige heeft zo'n overtuiging en zou zo'n overtuiging moeten hebben dat mijn wereldse zaken en werk alleen gezegend worden door de genade van Allah de Almachtige. Hoe zou het kunnen dat mijn wereldse zaken op gelijke hoogte komen met de roeping van Allah de Almachtige? Als dit het geval is, dan hebben we de ware essentie van de kalima niet begrepen. We kunnen een verbale proclamatie uitspreken, maar onze daden stemmen niet overeen met onze proclamatie. We kunnen bij de bron zijn aangekomen, maar onze handen niet hebben uitgestrekt om ervan te drinken. Dus de beloofde Messias a.s. verklaarde dat als dit je toestand is, je geen recht hebt gedaan aan je belofte van trouw. De kalima shahada leert ons niet alleen en instrueert ons om de rechten van Allah de Almachtige te vervullen, maar stuurt ook onze aandacht naar het vervullen van de rechten van zijn schepping, zoals hij zelf ons heeft opgedragen en bevolen. Alleen wanneer iemand deze beide rechten vervult, wordt hij een ware gelovige. En alleen daardoor kan een ware Ahmadi-moslim recht doen aan zijn belofte van trouw. Verder zegt de beloofde Messias a.s., terwijl hij degenen die trouw aan hem hebben gezworen adviseert: als je blijft opgaan in de wereld, dan heeft je tauba aan mijn hand geen nut. Tauba doen aan mijn hand is hetzelfde als de dood aanvaarden.
zodat je geboren wordt in een nieuw leven. Met andere woorden, je moet een spirituele wedergeboorte ondergaan na het afleggen van de eed van trouw. Als men geen nieuw geestelijk leven vindt en dezelfde wereldse passies en verlangens blijven bestaan, dan heeft een belofte van trouw geen nut in deze staat. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: als je geen trouw belooft met je hart, zal het geen resultaat opleveren. Door mij trouw te zweren verlangt God een getuigenis van uw hart. Wie mij met een oprecht hart aanneemt en werkelijk berouw heeft over zijn zonden, die zal de vergevende en barmhartige God zeker vergeven. Hij komt in een toestand alsof hij uit de moederschoot is verlost, waarna engelen hem beschermen. Men wordt volledig onschuldig. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: als er ook maar één vrome man in een dorp woont, dan beschermt Allah de Almachtige vanwege die vrome man het hele dorp tegen vernietiging. Maar als de vernietiging komt, dan treft die iedereen. Toch redt God op de een of andere manier zijn dienaren. Het is de gewoonte van Allah dat zelfs als één enkele vrome overblijft, andere mensen ook gered worden omwille van hem. Dit fundamentele principe moet altijd in gedachten worden gehouden: dat Allah de Almachtige de gebeden van zijn oprechte dienaren hoort en hun rechtvaardige daden aanvaardt. Daarom moeten we ernaar streven om onze aanbidding uitsluitend ter wille van Allah de Almachtige te verrichten. Onze daden moeten het genoegen van Allah de Almachtige opleveren. Uit de huidige toestand van de wereld blijkt dat de wolken van een vreselijke verwoesting boven ons opdoemen. Gisteren heeft de Amerikaanse president een verklaring afgelegd dat als de president van Rusland kernwapens gebruikt, er ook vergelding van de andere kant zal komen. De verwoesting die dan ontstaat, zal leiden tot het einde van de wereld. Daarom moeten degenen die in deze landen wonen, nadat ze hierheen zijn gemigreerd, niet de indruk hebben dat zij veilig zijn. Niemand is ergens veilig. Wanneer de leiders van deze wereldmachten hun verstand verliezen, nemen ze geen enkele overweging. In dergelijke omstandigheden is het dus de plicht van Ahmadis om gebruik te maken van gebeden en uitsluitend ter wille van Allah de Almachtige te bidden. Zoals de beloofde Messias ﷺ stelt: omwille van vrome mensen, omwille van zijn oprechte dienaren, redt Allah de Almachtige ook anderen. Dit is wat wij afleiden uit de heilige Koran, de woorden van Allah de Almachtige. Niemand moet de indruk hebben dat hij na zijn migratie naar hier veilig is en dat de toekomst van zijn kinderen veilig is. Helemaal niet. Integendeel, we maken zeer gevaarlijke tijden door. Als iemand ons in deze omstandigheden kan redden, dan is het alleen Allah de Almachtige. Buig dus voor hem en leer uw nageslacht ook voor hem te buigen, zodat u uzelf en uw kinderen kunt beschermen. Deze wereld zal ons niet redden. Noch zal zij onze toekomst en die van onze kinderen veiligstellen. Integendeel, als we recht doen aan de verkondiging van La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, zal Allah de Almachtige de wereld redden vanwege onze nederige gebeden en goede daden. Bid in deze dagen ook in dit opzicht overvloedig, voordat de toestand van de wereld onbegrensd verslechtert. De beloofde Messias ﷺ verklaart: deugdzaamheid
is datgene wat vooraf plaatsvindt. Als men later zou handelen, zou het geen nut hebben. God aanvaardt geen deugd die slechts voortkomt uit een natuurlijke reactie. Wanneer een schip zinkt, weent iedereen. Wanneer een schip op het punt staat te zinken, begint iedereen te wenen, maar daarvoor zit iedereen te lachen. Maar omdat huilen en wenen een gevolg zijn van natuurlijke eisen, kan het op dat moment geen nut hebben. Maar alleen voorafgaand wanneer er een staat van vrede is. Weet zeker dat dit het geheim is van het bereiken van God, waarbij men vooraf waakzaam en oplettend blijft. Men moet zo waakzaam blijven, alsof men op het punt staat door de bliksem te worden getroffen, als deze inslaat. Als men waakzaam is, zal men weten dat de bliksem inslaat. En dus, hoeveel bliksemschichten er ook zijn, men zal er niet door getroffen worden. De bliksem zal echter iemand treffen en vernietigen die hem ziet en schreeuwt, want zij vrezen de bliksem en niet God. Daarom heeft de beloofde Messias ﷺ ons een zeer duidelijke waarschuwing gegeven dat we een relatie met God Almachtig moeten ontwikkelen en dat we dat nu moeten doen. Op dit moment beginnen de wolken van gevaar zich te vormen, oftewel, ze kunnen dus gewenst onder controle worden gehouden, maar ze kunnen zich ook elk moment verspreiden. Daarom is het geloof, de relatie met God Almachtig en de gebeden van Ahmadis die de wereld van de ondergang kan redden. Smeek terwijl u in uw harten mededogen voor de wereld opwekt. Leg aan degenen binnen uw invloedssfeer uit dat als we onze aandacht niet richten op de rechten van God en de rechten van de mensheid, deze mooie wereld kan veranderen in een van verwoesting. Daarom moet elke Ahmadi ernaar streven zijn verplichtingen na te komen met dit in gedachten. Terwijl hij verdere aandacht vestigt op het gebed, verklaart de beloofde Messias ﷺ: ziet hoe gij uw akkers bewerkt met inspanning en hoop op enige winst. Zo zijn ook de dagen des vredes om hard te werken. Als jullie God nu gedenken, zullen jullie de vruchten daarvan proeven. Ook al lijkt het moeilijk om de gebeden bij te wonen in combinatie met alle wereldse bezigheden. De beloofde Messias ﷺ verklaarde heel duidelijk dat het met alle wereldse bezigheden heel moeilijk kan lijken om de gebeden bij te wonen. Nog meer het tahajjud-gebed. De beloofde Messias ﷺ stelt verder: echter, als men er nu een gewoonte van maakt, dan zal men niet meer lijden. Als je smeekt, dan zal die welwillende en genadige God zijn gunsten schenken. Jullie verrichten jullie werken, dat wil zeggen het wereldse werk. Jullie bewijzen jezelf en jullie gezinnen barmhartigheid, voorzien in hun behoeften, tonen medelijden met kinderen. Verder is er nog een methode naast deze. Wat is die methode? Het is om in je gebeden voor hen te smeken. Bid voor hen in de ruku en de sajda, dat Allah de Almachtige deze beproeving afwendt en hen beschermt tegen de bestraffing. Iemand die smeekt, blijft niet beroofd. Het is helemaal niet mogelijk dat iemand die bidt, gedood wordt, zoals de onwetende onreinen. Indien dit niet het geval was, zou God nooit erkend worden. Hij maakt onderscheid tussen zijn waarachtige dienaren en anderen. De een wordt gegrepen, terwijl de ander gered wordt. Wees er daarom zeker van ware oprechtheid volledig te ontwikkelen. Ook al stelde de beloofde Messias ﷺ dit in die tijd, toen de plaag wijd verspreid was, toch is het tegenwoordig, zoals ik al zei,
Nu we getuigen zijn van de tekenen van een wereldwijde vernietiging, net zo belangrijk dat we ons vooral onderwerpen aan Allah de Almachtige. Want dit is de enige manier waarop wij en de wereld beschermd kunnen worden. De beloofde Messias salam gaf ook speciale instructies aan zijn gemeenschap om een hoge moraal aan te nemen, want het tonen van een hoge moraal behoort tot de geboden van Allah de Almachtige. De beloofde Messias salam verklaart: iemands moraal hervormen is een ongelooflijk moeilijke taak. Zolang iemand niet over zijn toestand nadenkt, kan hij zichzelf niet hervormen. Men zou zichzelf moeten analyseren. Wat zegt men? Hoe brengt men zijn hele dag door? Men zou moeten analyseren hoe hij zijn leven doorbrengt, hoe hij elke dag doorbrengt en nadenken over welke goede daden hij verrichtte of aan welke slechte daden hij zich schuldig maakte, welke deugden hij deed en welk kwaad hij beging. Zolang men niet over zijn eigen omstandigheden nadenkt, kan men zich niet hervormen. De beloofde Messias salam zegt dan: het uitspreken van immorele zaken zal haat aanwakkeren. Houd daarom altijd je tong onder controle. De beloofde Messias salam verklaart verder: zie hoe iemand nooit haat kan koesteren tegen iemand die hij als zijn weldoener beschouwt. Volslagen dwaas is hij die geen genade toont aan zijn eigen ziel en zichzelf in groot gevaar brengt door zijn vermogens niet goed te gebruiken en zijn morele kwaliteiten niet te versterken. Dat wil zeggen, de wijsheid gebiedt dat men de krachten en vermogens die God hem geschonken heeft zo moet koesteren dat elke handeling en demonstratie is van de meest voortreffelijke moraal. Als iemand immoreel handelt over kleine en triviale zaken, brengt hij zichzelf in groot gevaar. Men mag ook niet vergeten dat de islam aan de ene kant benadrukt dat men in persoonlijke zaken geduld, terughoudendheid, vastberadenheid en de hoogste moraal moet tonen en zich moet onthouden van ruzies. Maar tegelijkertijd spoort het de mens ook aan zijn eergevoel en waardigheid voor zijn geloof te tonen, terwijl hij binnen de grenzen van de wet blijft. Dus terwijl hij onze aandacht vestigt op het gevoel van eer voor iemands geloof, zegt de beloofde Messias salam: wie aankondigt dat hij de kudde van de islam heeft verlaten en verachtelijke godslasteringen uitspreekt en een gevaarlijke tegenstander is, diens geval is ander. De metgezellen werden bijvoorbeeld geconfronteerd met dergelijke moeilijkheden en moesten luisteren naar de belastering van de islam door sommige van hun familieleden, ondanks dat ze nauwe verwanten waren, en degenen met wie zij familiebanden hadden, gaven de metgezellen voorrang aan de islam. De beloofde Messias salam zegt: een persoon die een felle vijand is van de islam en verachtelijke beledigingen uit tegen de heilige profeet sallam, zij zijn het waard om te worden veracht en alle banden met hen te verbreken. Maar als een persoon zodanig is dat hij indolent is in zijn zaken, dan moet men zijn tekortkomingen door de vingers zien, omdat hij dit verdient. En men moet de relatie die zij trachten op te bouwen niet onder druk zetten. Als men geen vijandigheid toont, kan men de banden met hen onderhouden. Men zou hartelijke banden met hen moeten onderhouden, maar als iemand een felle tegenstander is en ondanks herhaaldelijk uitleg niet ophoudt de islam en de heilige profeet sallam te beledigen, dan zou men in zo'n geval hun gevoel van waardigheid en eer voor hun geloof moeten tonen. Op deze manier zou iedere Ahmadi een gevoel van eer en waardigheid moeten hebben ten opzichte van de beloofde Messias salam. Als iemand ondanks zijn uitleg nog steeds de beloofde Messias salam beledigt, dan kunnen wij zo iemand geen vriendschappelijke hand toesteken, noch zou het gevoel van trots en eer in een Ahmadi dit moeten toestaan. Velen onder u zijn vanuit Pakistan hier gemigreerd. Zij hebben uit eerste hand ervaren hoe vulgair de taal is die tegen de beloofde Messias salam wordt gebruikt door de zogenaamde geestelijken. Als ons wordt verteld
dat we liefde voor hen moeten uiten, of dat we moeten ophouden met bidden dat hun kwaad op hen mag terugkomen, dan staat onze religieuze trots en eer niet toe dit te doen. Hetzelfde principe geldt ook in dit geval, zoals uitgelegd door de beloofde Messias al-Islam. Tegelijkertijd nemen we het recht niet in eigen hand tegen zulke mensen, want dit is een leer van de islam dat men het recht niet in eigen hand moet nemen. Een andere kwaliteit die de beloofde Messias al-Islam heeft genoemd, die door Ahmadis moet worden aangenomen na het nemen van de bijt, is het bijbrengen van liefde voor elkaar en een geest van broederschap. De beloofde Messias al-Islam zegt hierover het volgende: onze gemeenschap kan niet bloeien totdat we werkelijk medelijden hebben met elkaar. We moeten al onze vermogens gebruiken om de zwakken lief te hebben. Met andere woorden, welke bekwaamheden en vermogens ons ook zijn toegekend, we moeten die gebruiken en liefde tonen aan diegenen die zwak zijn, in plaats van haat of minachting te tonen. De beloofde Messias al-Islam verklaart verder: ik hoor vaak dat wanneer iemand een ander ziet struikelen, in plaats van hem beleefdheid te tonen, die persoon hem met afschuw en walging aankijkt. De beloofde Messias al-Islam verklaarde dat dit verkeerd is. Hij verklaarde verder: een gemeenschap kan alleen ontstaan als mensen de fouten van elkaar verbergen en elkaar als echte broeders behandelen. De beloofde Messias al-Islam verklaarde op zeer hartelijke wijze dat het niet juist is voor de jamaat om interne conflicten te hebben. De metgezellen brachten elkaar ware liefde en broederschap bij en werden daardoor een jamaat. De beloofde Messias al-Islam verwachtte hetzelfde van de leden van zijn jamaat, dat zij een band van broederschap zouden aangaan, zoals de metgezellen deden. De beloofde Messias al-Islam verklaart: Allah de Almachtige heeft deze gemeenschap op dezelfde manier opgericht. Dat wil zeggen, net als de gemeenschap van de metgezellen. En hij zal ook hier dezelfde geest van broederschap vestigen. Ik heb hoge verwachtingen van God Almachtig. De beloofde Messias al-Islam verklaart verder: klagen over elkaar, de gevoelens van anderen kwetsen. Gevoelens kwetsen door hard te spreken. En de zwakken en nederigen met minachting bekijken is een ernstige zonde. Rekening houden met elkaars emoties behoort dus tot de hoge moraal. Als we deze deugden aannemen, zullen we de verwachtingen van de beloofde Messias al-Islam kunnen vervullen. En alleen dan kunnen we de ontvangers worden van de beloningen die Allah al-Machtige heeft beloofd aan de jamaat van de beloofde Messias al-Islam te schenken. En de zegeningen van Allah al-Machtige oogsten. In de tijd van de beloofde Messias al-Islam traden mensen van verschillende stammen en gemeenschappen uit India toe tot de kudde van de jamaat. Nu, volgens de beloften aan de beloofde Messias al-Islam, zijn mensen van verschillende naties, stammen, ras en etniciteit vanuit de hele wereld tot de jamaat toegetreden en blijven dat doen. Het is dus een grote gunst van Allah Almachtige aan mensen van verschillende naties, rassen en etniciteiten, dat hij hen in staat heeft gesteld om de jamaat van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de jamaat van zijn ware dienaar binnen te treden en zich als één volk te verenigen. De beloofde Messias al-Islam heeft erop gewezen dat de leden als broeders voor elkaar moeten worden. De beloofde Messias al-Islam verklaarde dat wij weliswaar verschillende vaders hebben, maar dat wij één geestelijke vader delen en dat wij de takken van één boom zijn. Daarom
zijn wij, ongeacht ons ras, of iemand blank, Afro-Amerikaans, Pakistaans, Indiaas of Spaans is, door toe te treden tot de Ahmadiyya Jamaat, het nageslacht geworden van één geestelijke vader. En heeft niemand enige superioriteit over een ander vanwege zijn ras, etniciteit of kleur, omdat wij dezelfde geestelijke vader hebben. Dit was dezelfde boodschap die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in zijn laatste preek verkondigde. Daarom, als we dit in gedachten houden en als één geheel werken en rekening houden met elkaars gevoelens, dan zal Allah de Almachtige ons succes blijven schenken. De beloofde Messias al-Islam verklaart: Allah de Almachtige wil van onze Jamaat een voorbeeld maken voor anderen. Maar kan men als voorbeeld voor anderen dienen door louter oppervlakkige woorden en zonder enig praktisch gedrag? Om een voorbeeld voor anderen te worden, moet men zich zeer inspannen en grote inspanningen leveren. En wij moeten hetzelfde doen door onze normen van aanbidding te verhogen, onze morele toestand te hervormen en de normen van onze wederzijdse liefde en broederschap te verhogen. Wij moeten nagaan of wij in dit opzicht een voorbeeld zijn voor anderen. Terwijl hij verder onze aandacht vestigt op het verhogen van onze normen, verklaart de beloofde Messias salam: Allah de Almachtige houdt van de rechtvaardigen. Wees bedacht op de grootheid van Allah de Almachtige en blijf hem vrezen. Met andere woorden, breng de vrees voor Allah de Almachtige in jullie harten. En bedenk dat iedereen een schepping van Allah is. Doe niemand onrecht aan en behandel hem niet hardvochtig en kijk op niemand neer. De beloofde Messias salam verklaart verder: zelfs als één persoon in de Jamaat onrein is, zal hij de hele Jamaat bezoedelen. De hoogste orde van sympathie en moraal kan alleen worden ontwikkeld wanneer gerechtigheid in het hart wordt ingeprent. De beloofde Messias salam adviseert de Jamaat in verband hiermee: het is in het bijzonder de plicht van mijn gemeenschap om rechtschapenheid aan te nemen, vooral gezien het feit dat zij zich met zo'n persoon associëren en trouw zweren aan hem die beweert een goddelijke opdracht te hebben. Op deze wijze zullen zij verlost worden van de verschillende vormen van kwaadaardigheid, wrok, het associëren van partners met God en wereldse gehechtheid die hen kunnen plagen. De beloofde Messias salam verklaart verder: en dus laat mijn gemeenschap rouwen, meer dan wat dan ook. Men treurt over zoveel dingen in de wereld, maar de beloofde Messias salam verklaart: laat mijn gemeenschap treuren, meer dan wat dan ook, over de vraag of zij gerechtigheid bezitten of niet. Dus als we de verschuldigde rechten van onze bijt willen vervullen, als we werkelijk dankbaar willen worden voor de gunsten van Allah de Almachtige, dan moeten we voortdurend onze omstandigheden beoordelen. Mogen Allah de Almachtige ons het vermogen schenken om ons leven te leiden volgens de verwachtingen van de beloofde Messias salam, en mogen we ons geloof altijd de voorkeur geven boven de wereld. Mogen de vrees voor Allah de Almachtige in onze harten worden ingewekt en mogen wij in realiteit toekomen op de voorwaarden van de verklaring Ashhadu an la ilaha illallah. Mogen wij ons aansluiten bij de Jamaat van de Akhirin, wiens blijde tijding aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd gegeven door Allah de Almachtige. Mogen Allah de Almachtige ons daartoe in staat stellen. Toen ik hier kwam, vertelde Amir Sahib mij dat 28 jaar geleden op deze dag, 14 oktober, deze moskee werd geopend. Het is 28 jaar geleden dat deze moskee werd geopend. De Ahmadis die in dit gebied wonen, zij die hier al lang wonen en zij die hier pas zijn aangekomen, zouden moeten nadenken over hoeveel vooruitgang zij hebben geboekt in hun spiritualiteit.
In hoeverre hebben zij geprobeerd de rechten van deze moskee te vervullen? Mogen Allah Almachtige deze moskee in staat stellen de mensen die hier komen nog eeuwenlang te dienen en mogen Hij haar beschermen tegen allerlei wereldse kwellingen. Maar wij kunnen de moskeeën pas echt recht doen als wij ze bevolkt houden en tegelijkertijd proberen de hun toekomende rechten te vervullen. Mogen Allah Almachtige ons daartoe in staat stellen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر